logisch. Maar het is hier zo opwindend vandaag. Helemaal opgevonden. Deze avond kwam ik hier joggen, zoals elke avond. En al vrij snel kwam ik een verdwaasd kind tegen. Ah, daar is er weer een. Net. Ze zijn heel gemakkelijk te vangen. En allemaal hebben ze rotte tanden. Allemaal. Mond open. Ze luisteren ook zo goed. Oh jee. Weer een noodgeval. Minstens 4 tanden moeten eruit. 1 voor 1. Eens mee. Ga hier maar zitten. Gaan jullie hier tanden trekken? Nee, natuurlijk niet. Ja, ja, heel dos. Natuurlijk ga ik hier geen tanden trekken. Ah, ik dacht al. Dat laat ik over aan de grote meester. Dokter, het is weer zover. Ik heb er weer één. De dokter komt er zo aan. Ik kom er zo aan. Oh, dokter. Hier ben ik dan. Oh, zo lekker snel, dokter. Een mens in nood, daar vlieg ik voor. Filantroop. Oeh, filantroop. Ja, dokter. Moeilijke woorden, ik hou van moeilijke woorden. Oh, dokter, apex, resectie, agenesie. Oh, bon, bon. Occlusie, elektrofoon. Ik ga daarop antwoorden. Heb ik een vraag gesteld? Jullie zijn alle twee compleet gestoord. Niet gestoord? Idiosyncratisch. Ik hou het niet meer. Ik wil eraan beginnen. Oh, dokter, ik dacht dat er niet meer van ging komen. Oh, jawel. Hier. Nu. Eindelijk. Jullie beseffen toch dat je nog publiek staat? Oh, publiek? Ik heb nooit met publiek gedaan. Ik kan me niet meer bedwingen. Wij willen hier geen getuigen van zijn. Wij zullen jullie dan maar laten. Nee, kom maar. Blijf. Je weet niet wat je gaat missen. En dat wil ik graag zo houden. Extractie. Karies. Tandjes trekken. Doe het nu. Waar is de patiënt? Hier, dokter. Hola, pola. Dat ziet er helemaal niet goed uit. Dat wordt trekken, hè, dokter. Trekken. 1 voor 1, trek. Maar eerst de verdoving. Toch weer geen hamer, hè. Hamer? Waar heeft die het over? Anesthesie. Ja, hier blijven. Maar ik voel niet. Zo gebeurt. Geen nog eens. Je gaat er niet veel van voelen. Blijf prikken maar. Prikken. Wat doen jullie nu? Moeten we dat nu nog uitleggen? Eerst verdoven, dan tandje trekken. Dat is toch logisch? Omgekeerd zou het een beetje raar zijn. Gingen jullie de slechte tanden van dakkind niet trekken? Natuurlijk. Jullie gingen toch dakkind verdoven? Waarom zouden we dat doen? Als dat kind verdoofd is, dan voelt hij niks meer. Waarom zouden we dan nog tandjes trekken? Geen gegil, geen gekrijs. Geen tegenspartel. Oh, dat tegenspartel. Alhoewel dat het vandaag nog tegenvalt. Die kinderen die weer in het bos tegenkwamen, waren allemaal heel makkelijk. We moeten nog één keer geluk hebben. Hopelijk is deze wat kleinzerig. Maar eerst de verdoving. Yeah. Mondje open, daar komt het spuitje. Ik begrijp er niks van. Waarom moet u haar verdoven? Je kunt geen tanden trekken zonder verdoving. Dat is het eerste wat wij leren in de opleiding. Tenzij iemand anders hier een verdoving wil. Nee. Laat ons al ons werk doen. Mondje open. Oh, het is zo gebeurd. Ah, een klein prikje maar. Je voelt er niks van. Natuurlijk niet. Ze was nog verdoofd. Vooruit, dokter. Ze zijn er klaar voor. Trek die tand terug. Met welke tand zou ik beginnen? In een minuutte de achterste. Meteen de moeilijkste. Gevaar voor complicaties. Oeh, trek dan. Oh, maar dokter, we hebben het nieuwe en steriele gereedschap niet bij. Van nu. Dan gebruiken we toch deze vieze, oude, verroeste, vuile tang. Oh, maar dokter, is dat dan niet gevaarlijk? Nee, maar een klein gevaar op infecties. Mondje open, even op de tanden bijten. Of juist niet. Of juist wel, straks zal het niet meer lukken. Doe het, dokter. Trek het hier. Trek het, trek het. Oeps. De verkeerde tand. Dat is niet erg, dokter. Dat kan de beste overkomen. Natuurlijk, het is mij net overkomen. Dan zullen we nog een tandje extra moeten trekken. Dan zullen we nog een tandje moeten bijsteken. Dokter, dit kind reageert ook al niet. Geen angst? Geen pijn? Het hoeveelste kind is dat nu al vandaag? Hebben jullie al heel de dag kinderen hier behandeld? Ze kwamen vanzelf naar ons toe. Ze doen wat wij vragen. De ene had al rottere tanden dan de ander. Oh, en dan trekken wij die tanden. 1 voor 1, langzaam, met de tang. Oh, dokter, wat een fijne werkdag. Allemaal hadden ze een suikeroverdosis. Oh, suiker. Dat tast het glazuur aan. Glazuur, aangetast.
weggeprat door de suiker, tanden zwaar. Ik hou ervan als je zo ondeugend spreekt. Alleen leek iedereen al verdoofd. Ik ga daarop antwoorden. Nu heb ik toch echt geen vraag gesteld. Dat kind is helemaal niet verdoofd als je gehypnotiseerd. Met zo'n alternatieve geneeskunde houden wij ons niet bezig. Weet jij wat suiker, mami?